Yo gasten, welkom in de nieuwe vlog. En niet zomaar in de nieuwe vlog, maar ook in een nieuw jaar. Lijkt wat je er wel al weet ondertussen, het is 2021. Maar ik kijk eens in mijn pagina, het eerst alweer gezien in de thumbnail, maar de goede voornemens. Ik zei ja gasten, goede voornemens voor 2021. Ik kan dat wel niet bestellen staan. Hè. En nu direct kan ik dat dus niet met een dum zoeken. Dus wat ouder doen, we gaan dat opzoeken op Google. Ah ja, Google, de zoekmachine. Kijk, staat hier al te lopen met mijn computertje. Wel, we dat een keer opzoeken en doen, dan komt heel in orde. Eerst, hopla. We gaan dat ook proberen te filmen, dat je er dus uit een splitscreen trouwens kunt zien. Hopla. Want met computers werken, dat is ook nog niet mijn sterkste ding, zal hè. Neem op. Dat zo moet marcheren. Dus we zitten in Google. Voornemens 2021. Eerst. Ik heb dat de beste zo al keer bezocht, vrolijk te checken en ik heb dus een website gevonden. Dat bevat zeker weer samenwerking, heel de ruit uit. Nee, maar het is een website van de Flair. 40 voornemens dat je zeker weer kan followen in 2021. Ben ik benieuwd. Begin de dag met goed te stretchen. Ja. Het ontspannen van je spieren. Het ontspant je spieren en het voelt heerlijk. 2. Eet iets groen bij elke maaltijd. Ja, dus moet je elke keer wachten. Weet je wat, hè? Kijk de keer hier. Bij elke maaltijd hou vanaf nu een fluwelstift tegen. Joepie, lekker gezond. Dat kan een stukje kiwi zijn. Dat kan een stukje kiwi zijn of een blaadje sla. Simpel. Of een fluwelstift. Huppakee. Wat je er aan de kant leggen. Leer een goede mop uit het hoofd. Ja, dat is echt hetgeen wat je moet kunnen. Een mopje uit je hoofd leren, zodat je hem 10 keer kunt zeggen dat je er zelf niet mee moet lachen. Maar dat is echt een goed voornemen, gasten. Dat ga ik doen. Dat ga ik echt doen, gasten. Kijk, dat wordt mijn motto. Een goede mop uit het hoofd leren. Man. Drink meer. Drink meer water. Ik had het al heel verkeerd gelezen. Voeg stukjes fruit toe aan het water. Extra smaak. Hupla. Zou je er al tips geven voor je water beter te laten smaken en al? Deel meer wenskaartjes uit. Ja, dat doe ik sowieso niet aan mee, dus ga ik de tekst ook niet lezen. Wenskaartjes, ja. Ik doe daar niet aan mee, gasten. Meerdere wenskaartjes schrijven naar elkaar, maar ik doe daar niet aan mee. Mediteer enkele minuten. Ja, kijk, naar dat fotootje die hier staat. Naar dat fotootje die hier staat. Hij stond mij dat ook eens zien, maar dat is zo'n madame die er zit. Ja, mediteren, ja, we kunnen dat een keer proberen, gasten. Weet je wat, ik ga daar misschien wel een keer een vlog over maken, over mediteren. Mediteren. Nummer 7. Houd standaard een briefje van 5 euro of een paar muntstukken in je portemonnee. Die tekst wil ik wel lezen, want dat versta ik dus niet wat dat er daar een goed voornemen aan kan verbonden zijn. Je kan nog niet overal met je bankkaart betalen. Ja, amai. Ja, inderdaad, misschien als je naar de prehistorische winkel gaat, dat je inderdaad nog niet met je bankkaart kan betalen. En je weet nooit wanneer je eens iets heel dringend nodig hebt of heel dringend moet. Vaak moet je 20, 30 of 50 cent betalen voor een plasstop. Ja, als een ondertussen laatst in Australië is het al 80 cent geworden. Dat is, de website is niet up-to-date. Nummer 8. Bel en bezoek je grootouders vaker. Ja, kijk, dat vind ik een goeie haast. Dat is echt, ja, dat moet je zeker doen. Neem je telefoon eens onder handen. Het ding zal plots veel sneller werken en al die mislukte foto's en nutteloze apps verwijderd. Dat is misschien wel, ja, dat ga ik misschien ook wel een keer moeten doen. Gewoon al die foto's dat ik eigenlijk niet meer nodig heb, bus de vulbak ben. Vertrek op tijd naar huis van je werk. Dat is, ja, inderdaad. Je moet daar niet meer zitten schilderen, want als het gedaan is, het werk is het gedaan. Je moet daar niet meer wachten, gasten. Neem contact op met een vriendin van vroeger. Maar kan je mijn vriend vroeger? Ja, oké, skip. Sta op en... sta op. Stop eens iets in je leven. Stop met... ik pees dat niet meer goed kunnen lezen, gasten. Ja, doe een camera, die lijkt een beetje dom. Hallo, ik zit hier, hé. Koekoek. Koekoek. Ja, kun je je scherp stellen? Hallo. Ja, het zal wel in orde zijn eerst. Stop met één iets in je leven. Alsjeblieft, gasten, stop niet met ademen. Als je stopt met ademen, loopt dat niet goed af.
Nummer 13, ongeluksgetal. Ongeluksgetal. Reinig elke avond je gezicht. Je huid zal je dankbaar zijn. Dezelfde avond moet je een beetje met je drift. Ja, waarom niet, hè? Waarom niet? Slaap minstens 7 uur per nacht. Ja, dat is een voornemen dat iedereen gaat proberen. En dat waarschijnlijk nu al mislukt is. Nummer 15. Kijk minstens 30 minuten voor het slapen gaan niet meer naar je telefoon of televisie. Geef je brein wat ontspanning. Die status-updates en foto's staan morgen ook nog steeds online. Ja, maar dat is je wel niet de eerste die dat gezien hebt, hè. Nee. Kijk, een filmpje online zetten, moet je er nog een keer bij dat je toen bij een kaart gaat slapen, maar binnen 2 uur nog gaan slapen. Gewoon checken naar dat filmpje, gasten. Nummer 16, vergeef iemand. Ja, je kunt dat doen, maar er zal wel een reden zijn waarom dat je dul zit hebt die persoon. Ja, ik zou niet weten waarom dat 2021 is, dat er één keer, poef, allemaal vergeten. Nee. Maak een reis die op je bucketlist staat. Ja, goeie klucht. Vooral, we moeten veel reizen. Merci corona. Nummer 18. Ruim elke dag 10 minuutjes op. Dus, de Flair denkt dat ik elke dag 10 minuutjes kan opruimen. Nee. Win wat geld. Ja, dat is hier dus een oproep voor allemaal mee te spelen met de loterij, pees ik. Man. Niet door plots mee te spelen met de lotto, ja. Maar door je energieleveranciersverzekering of banken te vergelijken en te kijken welke goedkoopste zijn. Ja, misschien wel, misschien niet. Koop vaker bloem. Ja, dat is echt hun bloem, dat ruikt goed. Dat is, hun bloemkool. Laat je gsm af en toe liggen. Ja, wow. En toen kun je achter elkaar beseffen van, ja, lap, ik zie mijn telefoon vergeten in de Decathlon. Moeten we nu alweer achterlopen eerst? Ja, houd we een telefoon in zaten, gasten. Durf te zappen. Stop met naar Brawl te kijken, terwijl er zoveel goede series, films en documentaires bestaan. Ja, maar ik pees toch dat je dat meer gaat vinden op Netflix dan op tv. Want op tv is het meestal heruitzendingen. Merci televisie. Ga jaarlijks langs bij de dokter en tandarts. Ja, dat is echt een goed voornemen. Naar de dokter en naar de tandarts gaan. Beweeg minstens 10 minuten per dag. Aan al de personen die geen 10 minuten per dag bewegen, en wel, ik weet niet wat jullie de hele dag doen, maar dan heb je inderdaad echt wel een probleem. Dat is zelfs niet eens een goed voornemen. Dat is niet eens een goed voornemen. Iedereen beweegt 10 minuten per dag, sowieso. Zelf ook al slaap je 24 uur en je slaapt bewegen. Ik zie dat 100% zeker. Durf ruzie te maken en het daarna weer bij te leggen. Als je van plan bent om ruzie te maken en het daarna weer bij te leggen, dan maak je beter geen ruzie, basic. Dan is dat gewoon nutteloos, hè. Ruim je kleerkast op. Oké, dat is iets dat iedereen waarschijnlijk wel een keer moet doen. Schrijf je uit. Nu nou moet lezen, hè. Zorg ervoor dat je niet elke dag tientallen spammails krijgt van sites waar je ooit in een ver verleden 1 keer iets kocht. Ja, inderdaad, gasten, dat is niet moeilijk. Gewoon heb die mail klikken, baf. En naar de website gaan en je uitschrijven voor de, meestal nieuwsbrief of zo, ja, of korting. Probeer elke maand een nieuw recept uit. Ja, als ze willen dat de pompiers hier binnen de kortste keren de keuken moeten komen blussen, moet dat zeker een voornemen zijn voor ik. Afgekeurd. Eet minstens 1 dag per week geen vlees. Oké, als je dat wilt doen, geen probleem. Maar ik ben echt een vleeseter. Allee, houden een camera. Hallo, koekoek. Soms, gasten, dat is in een nieuwe camera en soms doet hij nog een keer raar, pees ik. Hallo, kijk, dat hier nu met Charles. Dan zijn we zin dat weer. Jongens toch. Drink geen slechte wijn meer. Ja, ik drink geen wijn, dat is ook wel een goed voornemen voor ik. Stel je testament op. Ja, dat is nog een beetje vroeg, gasten. Ik ben nog maar juist 19 jaar gekomen. Dat is nog een beetje vroeg voor dood te gaan. Gooi je routines overboord. Huppla, we moeten nog gaan varen en al ook. En al de routines, huppla, overboord. Doe vrijwilligerswerk. Ik heb er geen probleem mee. Chapeau aan al de vrijwilligers. Echt, duim. Maar ik had toch liever gaan werken voor een frank geld te verdienen. Wees vriendelijker. Ja, dat is echt zo. Kijk naar Holland. De Hollander, als dat van de bakker komt, dan zegt hij alles en iedereen dat passeert. Goedemorgen. En hier in België, als je het West passeert. Als je zelfs toch gaat krijgen. En meestal is er ook nog
Maar de jeugd van tegenwoordig, ze zijn mij vriendelijk. Maar moet ik kijken? Nog iets wat, je verstaat me wel, hè? Bel wat vaker. Yo. Dus daarnet in dezelfde lijst van de Flair zeggen ze dat je gsm aan de kant moet leggen. En nu zeggen ze bel wat vaker. Ja. Ja, oké. Dan moeten we draadloos bellen, gasten. Bellen zonder gsm. Dat is het. Verander eens van look. Ruil je dagelijkse jeans en met sneakers eens in voor een rok en hakken. En lange haren voor een bob of froufrou. Je mag niet naar de coiffeurs gaan. Het is eigenlijk ook opgeruimd voor naar de winkel staan voor te gaan shoppen. En ik heb geen rok, dus daar kan ik het niet aan meedoen. Nummer 38. Reken steeds 10 minuten extra en je klaarmaken. Reken steeds 10 minuten extra en als je je klaarmaakt. Ja, nee, gasten. Want sommigen, kijk, maken er klaar en dat duurt soms een uur. Dus dan moet je rekenen. 1 uur en 10 minuten. 1 uur en 10 minuten voor je klaar te maken. Dat kan niet zijn, hè. Nee. Lees elke maand een nieuw boek. Ik heb al moeite voor mijn mails te lezen. Wat zou ik dan elke maand een nieuw boek kunnen gaan lezen? Net afgekeurd. En nu de laatste, nummer 40. Wees lief voor jezelf. Oh, kom hier Arne. Voilà, ik heb mezelf dus juist een knuffel gegeven, want ja, hou. Nou, iets wat, kijk, we gaan hier weer afsluiten zijn. Hop, patat. Die opname moet weer ook stoppen, uit de gaan. Hop. Ik zelf het wel heb gepakt in. Want ik denk het eigenlijk niet. Oh. Jawel, het is gelukt. Arne kan beter en beter bijwerken met de computer. Zijn camera staat er ook. Met mijn vorige filmpje was de micro rampzalig, maar echt rampzalig. Het was precies alsof ik er zat te roepen in de micro, terwijl dat eigenlijk gewoon waarschijnlijk een verkeerde instelling is. Ik moet er allemaal nog mee leren werken. Mijn camera stond eigenlijk ook op het laagste van de laagste kwaliteit dat je me kunt beprijzen. Nu zult je moeten in 4K staan. Of ik heb dat toch al zo ingesteld. Ik hoop dat dat nu een beetje betere kwaliteit gaat zijn. Alhoewel dat vorige keer al. Het was niet goed, maar het was ook niet slecht. Versta je het? Nu iets wat. Genoeg is Evert. Een nieuwe rolmollen. Hij heeft eerst wel een paar goede voornemens gezien. Dat je kunt inspireren in. Ik heb er zelf ook een paar gezien. We gaan een keer een goed voorbeeld geven. Eet elke dag iets groen. Ik ga vanaf nu elke dag mijn vloeistift bij me pakken. Mijn stuk open doe. Hup. Een streepje groen met mijn skele salami zetten. En hop, vloeistift weer toe. En ik ga mijn skele salami met een streepje groen eten. Stefan, bedankt voor de kijken naar de vlog. En tot de volgende keer, gasten. Ik heb er beloofd voor meditatie. Meditatie, yoga, tralala. We gaan wel nog zien. Dat komt zeker weer ook online. Allee, tot de volgende keer, gasten. En een veilig 2021. En draag allemaal in een mondmasker tegen de corona uit. Salut, gasten.